Oh, ik wil ze verspellen over een hele week, mag eens. Een week! Ga maar kijken. Mijn dentastrik. Ik word erop gegeten. Dentastrik. Hallo en leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe vlog. Het is vandaag vrijdag en het is al 5:30 in de namiddag. Ik heb lekker de hele middag Orange is New Black gekeken. Mijn moeder is heel eventjes op visite geweest. En ik ga zometeen naar de barbecue van Wessie en Carlijn. Die stond wel heel erg lang gepland. Maar dan moest het uiteraard vandaag de hele dag regenen. Dus ik weet niet of deze barbecue helemaal in het water loopt. Maar goed, dat gaan we zien. Ik ga eerst even Pip eten geven, want ik heb net een rondje met haar gelopen. Ik heb vanmiddag nieuwe brokken besteld voor Pip. Want dat is nodig. Dus je komt, morgen komt er een zak binnen van 15 kilo. Daar kan ik wel even mee vooruit. En een anti-schokbak. Ik had er eentje. Deze. En die was heel fijn. Alleen ik heb hem dus per ongeluk laten vallen. En het randje is niet super scherp. En Pip draait de hele tijd helemaal rondjes met dat ding. En ik wil niet dat ze iets gaat ophalen daarmee. Dus die komen morgen binnen. Wordt helaas de bak waar ze nu uit eet. Wordt gewoon een extra drinkbak in een andere kamer. Ik verdeel het eten nu ook in meerdere stappen. Zit. Eten. Omdat Pip, nou ja, zoals je kan zien, gewoon een mega schrokker is. En ze kan gewoon niet fatsoenlijk de brokken eten. Dus wat ik nu doe is iedere keer een heel klein beetje geven en het dan een delen geven. Maar dat is natuurlijk niet the way to go. Dus ze krijgt een schrokbak. En degene die ze had was nog een makkelijkere versie dan degene die ze krijgt. Het is best wel een leuk bakje. Hij is roze. Ik dacht ik wil hem wel een beetje in de stijl hebben van de bakken die ze heeft. Maar goed. Oké. Okay. Wij gaan lekker barbecuen met Wessie, Carlijn, Tom, Chloe en Anouk. En daar heb ik super veel zin in. En ik heb ook best wel een beetje honger. Ik heb vrij vroeg geluncht. En daarna niks meer gegeten. Want dat is echt zonde als je een barbecue hebt. En ik heb mijn haar gevlochten. Ik weet niet helemaal wat ik ervan vind. Maar hetgene wat ik wel wil laten zien is, kijk. Er komen al een beetje bruinere plukken doorheen. Dus het zwarte neemt al iets meer af. En dan wordt het donkerbruin. Dus ik denk dat ik vanavond heel veel mijn haar ga wassen. En dan ben ik benieuwd hoe het er daarna uitziet. Misschien wat drinken. Maar je weet dat van deze groep niemand op de afgesproken tijd komt. Nou, ik ben normaal degene die ik was er ook gewoon op tijd hoor, van Doren. Kijk, en Wes die is al aan het kokerellen. En deze meiden gaan lekker eten. Tommy gaat even checken of de spare-up is gelukt. Aluminiumfolie wordt toch nooit echt heet? Oh. Ja, vind ik wel. Wel, maar dat is gewoon een soort ijzer. Babe. Volgens mij ziet het er wel goed uit. Oh, kijk dan. Ja, ziet er super goed uit. Ik wil hier nog een beetje van afnemen. Die adem. Hier, je mag het zelf proeven, man. Volgens mij beuken. Ja, maar dit is toch ook helemaal geen lekkere vloer om dat te doen? Word je echt op de grond van leggen? Nee, ik moet al bijna. Geen pauzes. Je wordt er niet echt op de grond van. Worden hier deals gesloten over dat ik 25 burpees moet doen voor 10 euro? Ik wil het doen, want ik ben een arme student. Wil, maar moet wel achter elkaar. Ik wil ze verspreiden over een hele week, mag ik eens? Een week! Ik moet gewoon heel veel rustig aan doen. Wacht even. Wat studeer je precies nu? Heeft iemand het captain? Psychologie. Eentje voor de vlog. You can do it. Ik denk als ik nu. Nou, ik vind het best knap. Nou. Ik bedoel, ik ken jou vanaf het begin van het sporten. Toen kon je nog niet eens om een box. En nu kan je dit al. Kom op, Carlijn, we gaan samen burpees. Ik denk ik wel burpees. Nou, ik kun je zo'n burpees. Kom maar, babbel. Nee, ik denk dat het goed voor de balie. Daar is het. Beep! Is dit. Oh, de gas is natuurlijk hartstikke nat. Nee. Chloe, doe één keer de brug. Chloe! Dit is exercise, Chloe. Zo, en dan jezelf gewoon optellen. Ja, maar het gaan liggen is moeilijk. Wat is dit? Ik heb het gedaan, ik had mijn kop erop. Maar je moet dus op je armen moet je jezelf. Ja, maar dat heb ik dus, dat gaan we. Dit is echt een hele goedkope porno film dit. En het wordt nog. Van de baby? Van de baby? Voor jou. Er zit een stukje navelstring in. Nu al. Oh, heb je ooit biologie gehad? Ah, confetti. Zoveel knuffels, liefde, kusjes.
een luisterend oor, bijhorend advies, net een beetje meer en extra. Wil jij mijn suikertante zijn? Ja! Kijk uit voor je hand, gek! Wat bij het werk, sorry. Zo, ik ben inmiddels weer thuis. Ik ben het laatste rondje aan het lopen met Pip. En ik ga zometeen lekker in bed nog een aflevering van Orange is the New Black kijken. Daar heb ik echt zin in. Al ben ik wel best wel moe. Dus ik hoop dat ik daar nog een beetje wakker voor ben. Maar het was echt zo'n gezellige en leuke avond bij Wessie en Carlijn. Was super leuk georganiseerd ook. Echt zo intens bijzonder dat ze mij hebben gevraagd of ik suikertante wil zijn. Suikertante is eigenlijk een andere benaming voor peetante. En ik hoop gewoon dat ik voor hun dochtertje hetzelfde kan zijn als wat Claudie voor mij heeft betekend. Een soort van iemand waar je gewoon altijd bij terecht kan of die je advies kan vragen als je dat bijvoorbeeld niet met je ouders wil bespreken of wat dan ook. En natuurlijk iemand die het kind lekker verwendt. En ik denk dat dat zeker een goede taak voor mij is. Peter, ga je wel even wat doen? Op zond. Trouwens, ik ben wel benieuwd eigenlijk voor de meiden onder ons die bijvoorbeeld ook alleen zijn met een hondje en die dan 's avonds laat nog een rondje lopen met de hond. Heb je dan iets op zak voor zelfbescherming of zo? Als je jezelf onveilig voelt of zo, een busje haarlak of weet ik veel, iets waarmee je jezelf kan beschermen. Ik zat er laatst ineens over na te denken. Toen dacht ik, het is eigenlijk wel fijn om een soort van legaal iets op zak te hebben, gewoon voor zelfbescherming, voor als je ooit wat overkomt. Het is eigenlijk stom dat we erover na moeten denken, maar ja, we kunnen wel naïef zijn, maar we weten gewoon dat er genoeg gebeurt op straat. Dan denk ik, ja, ik loop wel altijd langs allemaal gebouwen en zo, maar ik loop ook wel eens langs de haven, maar 's avonds zitten er heel veel mensen in auto's die dan drugs gebruiken en zo, dus dat vermijd ik nu liever, tenzij ik met mensen loop. Op het moment dat ik denk, oh, het is nu natuurlijk zomer, dus het langer licht, maar het is nu ook donker. Maar in de winter is natuurlijk bij een middagrondje al donker. Dus ja, let me know. Pippi. Sorry, maar ik moet een beetje lachen. Pippi is echt heel anders. Ga maar kijken. Dat is een verrassing. Oh. Kijk hoe klein Pippi is. Ja. Maar ik was er nog niks van. Hoe zit nou hier in huis? Inbreker! Ik ben bij Thomas en Rutger! Yay! Yeah. En Paco! En Paco! Paco, kom eens zoiets zeggen. We hebben Paco heel even aan de riem gedaan omdat het een beetje heftig werd. Ze wil iets te erg met Pip spelen, ja. Dat snap ik ook. Maar ja, Paco is ook nog een puppy, hè? Ja, en Pippi is ook heel lief. Pippi. Pip is ook een puppy, maar Paco is je echte puppy. Ja. En ik heb wat meegenomen. Namelijk champagne. Champagne! Voor honden! Kunnen we die voor Shark Dog? Nee! Oh, mijn mobiel. Het ruikt een beetje naar oranje of zo. Nee, maar ben je wel eens bij een imker op bezoek geweest? Nee. De basisschool. Het ruikt naar een imker. Een bijen bedoel ik, ruikt het daar. Even kijken. Uit welk jaar komt het? Het is een Shark Dog, nee, uit. Oh, in Colorado is het wel serieus gemaakt. Dat is wel leuk. Het staat geen jaartal bij. Serveer hem. In een mooi schaaltje. Het nou. Heeft een licht zoete afdronk. Dus Pip. Oké, het wordt gewaardeerd. Okay. Ik vind het lekker. Ja, zit. Zit, goed zo. En blijf. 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 Oké. Okay. Oh, nee. Pipje. Hoe knap was dit, jongens? Dit was echt super knap. Ze drinkt het. Paco vindt het lekker. Kijk eens, Pip. Lekker, Paco. Oké, Pip, wij doen het ook gewoon. Pipje, ga zit. Blijf. Hey, goed. Blijf. Oh, goed zo. Doe maar. Hey, wat hebben we toch geweldig. Ze hoeft het alleen niet. Heeft al op. Echt? Je pakt het op. Ah, Paco, vind je het zo lekker? Ja, lijkt me baasjes, hè? Ja, Paco wil nou gewoon oesters, ja, en champagne. Zo'n baasje. Ja, jij lijkt ook op mama, want mama houdt ook niet van wijn. We hebben ook nog hondenbier thuis staan. Misschien is Pip meer van bier. Ja,
We eten en wat zouden we anders eten als we niet bij Thomas en Rutger zijn? Pokeball. Oh, lieve maaltijd, jongens. Kijk hoe lekker dit eruit ziet. Ja, het ziet er echt lekker uit. Maar ik heb zalm en wat hebben jullie? Ik heb ook zalm. Maar een andere scoop, toch? Ja, ik heb andere combinatie. Maar het ziet er wel echt super lekker uit. Oh my god. Oh my god, het ruikt ook zo lekker. Insmakelijk. En hier zien we een in slaap vallende Paco. Het is een beetje een snorretje, hoe lijkt het nou? Je hebt zelf een snorretje. Daar gaat ze, daar gaat ze. Ja. Kijk die pootjes, kijk die pootjes, die achterpootjes. Iedereen moet genieten van dit moment. Oh my god. Jij bent ook lieve puppy. We zijn overgelopen. Wanneer Pip je heel erg lang aanstaart en je gewoon verlegen wordt. Pip, mag het heel even? Ik weet gewoon niet waar ik moet kijken. Ondertussen proberen we een mooie foto te maken van Pip en Paco samen. Maar dit gaat wat minder makkelijk dan verwacht. Ben je net als ik? Ik word al opgegeten. Net als ik. Er moet één foto bij zitten. Maar we hebben wel hele leuke, kijk, maar jongens, als deze. Deze hebben we al, of deze, of deze. Het zit er wel al bij, hoor. Heel leuk. Ja, kijk. Ach, kusje. Echt? Zit er echt leuk? Ja, heel leuk is het. Het is inmiddels 11:45 en ik ben thuis. Het was echt super gezellig bij Thomas en Rutger en het is altijd super gezellig. En Paco is zo lief. Ze is een beetje druk nog voor Pip, maar ja, daar is ook een puppy voor. Dus Pip die is helemaal uitgeteld nu. Ik heb net heel snel mijn make-up eraf gehaald. En ik ga nu nog één aflevering van Orange is New Black kijken. En dan ga ik lekker slapen. Dus ik ga deze vlog ook afsluiten. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. En dan zie ik jullie heel graag vrijdag weer met een nieuwe vlog. Doei doei!